Het is geniet dat je zorgt dat je wel, ik denk wel 2.500 mensen staan. Als je nou gaat bij het scootjesielen van de SKS, de 2 weken binnen de mensen, er komen er behoorlijk wat mensen op aan, maar de 2.500 dat hele sommige scootjecommissies net is. En wij mooi trots zijn op dit gebeuren. Ze rennen er gewoon gigantisch dan uit. Ze 2 wedstrijden nog wonen, wedstrijd is correct alweer daar en maar Ober mag als het doen. Ze zijn 4 wij de beste, de beide wedstrijden. Wat wel opvalt is dat de tweede wedstrijd Jenne Water wel weer knap bij is en Heerenveen toch wel weer een beetje waarvalt, maar er toch weer aardig bij komt. Het is gewoon een seizoen waar de visser wat zielen is.